belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. De Extra schrijft vandaag over een lokale ondernemer die gisteren via WhatsApp aan zijn personeel heeft laten weten dat er niet voldoende geld is om door te gaan. Volgens de man zal zijn hotel in Punda en andere zaken per direct sluiten en is er onvoldoende geld om iedereen een salaris te betalen. Daarom heeft hij zijn managers gevraagd om het personeel voor een deel uit te betalen met bestaande printers en kopieerapparaten. Volgens hem is het water tot aan de lippen gestegen en is er geen andere mogelijkheid. De overheid van Sint Maarten gaat per 31 juli stoppen met het huidige vaccinatieprogramma. Na die datum is het niet meer mogelijk om zomaar binnen te lopen bij een van de verschillende prikcentra op het eiland. Vanaf dat moment kan er namelijk alleen maar via een afspraak een vaccinatie worden verkregen. En die afspraak gaat pas door als er op dezelfde dag minstens 5 mensen zich willen laten vaccineren. Ook moet er vanaf dan worden betaald. De Pfizer-vaccins zijn weliswaar gratis door Nederland beschikbaar gesteld, maar mensen moeten vanaf begin augustus gaan betalen voor het toedienen. Dat heeft de overheid gisteren bekendgemaakt. Agua y corriente é essencial para nos vida diário. E pensar em Aqualectra está honrada de por servir e de contribuir no bem-estar duradouro de nossa comunidade. Nós que chamamos tanque para cumprir carga sempre conosco. E que outra maneira para mostrar nossa gratitude, oferecendo uma compensação. Coração te que no meio do mundo. Se a botar coração, nota importância, botar ela flow. A botar coração, botar-me em lugar especial. Vou conseguir registrar e aplicar tranquilo via aqualectra.com/dankinabo ou chama 0800 0135. Muito nos contribui na melhor coração. De politie op Curaçao kreeg gisteren een melding binnen van een schietpartij op de Calle Dominico Herrera. Daar werd een huis beschoten door een man in een pick-up. Het is niet de eerste keer dat er in deze straat op huizen wordt geschoten, zo stelde de politie. Ze gingen een kijkje nemen en kwamen erachter dat de schutter zich een paar huizen verderop in de tuin had verstopt. De man kon worden gearresteerd en ook zijn pick-up werd in beslag genomen. In de afgelopen periode zijn er veel gesprekken geweest tussen de Curaçaose overheid en verschillende cruisemaatschappijen. De overheid wil dat de cruisemaatschappijen weer terugkeren naar Curaçao, nu de coronacrisis onder controle lijkt op het eiland. De Extra meldt vandaag dat in ieder geval op 7 juni en op 21 juni een boot zal aanmeren van Celebrity Millennium Cruise Lines. Zij nemen Curaçao weer op in hun gewone schema. Good morning. Start your day the right way. The Greenhouse Restaurant is now serving breakfast. Come and enjoy the refreshing and relaxing morning from our famous terrace. Serving the best omelet, fresh juice, hot coffee, and more. Try our new breakfast menu at the Greenhouse every morning from 7 to 11. Visit the Greenhouse Restaurant to give you the best service you deserve. Het marineschip Zijne Majesteit Holland komt morgen aan op Curaçao. Hiermee heeft het Caribisch gebied weer een operationeel patrouilleschip tot haar beschikking. Met een saluut vanaf Fort Crommelijn zal het schip ceremonieel binnengehaald worden. Zijne Majesteit Holland zal voor minimaal een half jaar in het Caribisch gebied verblijven. De komende maanden zal het schip intensief op de Caribische Zee patrouilleren. Daarbij wordt vooral ingezet op anti-drugsoperaties, handhaving bij wapensmokkel en mensenhandel. De regering van Aruba heft vanaf vandaag de avondklok op. Die was ingesteld op 29 december vorig jaar. Ook de gebiedsverboden, onder meer voor het strand, worden opgeheven. Dat heeft minister-president Evelien Wever-Kroes gisteren bekendgemaakt. De avondklok gold van middernacht tot 4:30 ochtends. Restaurants en uitgaansgelegenheden moeten nog wel steeds om 11 uur 's avonds de deuren sluiten. Alleen casino's mogen open blijven tot 1 uur 's nachts.
Coca-Cola heeft 100 voetballen aan de FFK gedoneerd. De Curaçaose Voetbalfederatie bestaat dit jaar 100 jaar en werd gisteren verrast door de donatie. De ballen kunnen worden verdeeld onder de verschillende clubs. Coca-Cola bedankte de voetbalfederatie voor haar inzet voor de sport op Curaçao en trapt daarmee tegelijkertijd haar eigen EK-campagne af. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.